Sommige mensen zijn helaas een beetje jaloers dat wij onze eigen ontwerpen maken. Misschien moeten we ze gewoon helpen met het maken van hun eigen designs. In deze video kun je zien hoe je zelf een fidgetring maakt. En ja, echt waar. Iets wat bijna hetzelfde werkt als Fusion 360 kun je ook maken in Tinkercad. Jazeker, kijk maar. Maak het lekker zelf en verkoop het eventueel ook. Waarom doen we daar zo moeilijk over? Iedereen kan het leren. Mensen hoeven niet zo jaloers of vervelend naar elkaar te doen. We leggen natuurlijk niet alles volledig uit. Maar vinden jullie dit soort video's leuk? Dan kunnen we zeker kijken of we duidelijke uitlegvideo's gaan maken. Bijvoorbeeld voor een fidgetklikker, roller, ring en nog veel meer. Want eerlijk, het maken van dit soort dingen is echt niet zo moeilijk als veel mensen denken. Het scheelt ook dat wij kunnen aantonen en bewijzen dat alles blokje voor blokje en lijntje voor lijntje is opgebouwd in of vanuit Tinkercad. Je kunt zelfs buiten Tinkercad tekenen in een tekenprogramma en dat importeren als SVG. Zo maak je dus echt je eigen ontwerp, dat je vervolgens ook zelf mag verkopen. En of je het verkoopt, moet je natuurlijk helemaal zelf weten. Let wel altijd goed op alle regels rondom 3D-prints, veiligheid en auteursrechten. Fidgetproducten kun je bijvoorbeeld het beste alleen voor volwassenen maken. Met 3D-printen moet je namelijk rekening houden met wetgeving en keuringen. Voor speelgoed heb je vaak CE-keuringen nodig. Gebruik je elektronica in je prints, dan gelden daar ook regels voor. En maak je producten die met voedsel in aanraking komen, dan moet je extra voorzichtig zijn met materialen en veiligheid. Daarnaast moet je altijd goed opletten met auteursrechten. Wij zien ontzettend veel oneerlijke handel voorbij komen. Daardoor krijg je al snel opmerkingen zoals: dat hebben jullie gestolen of dat is niet zelf gemaakt. Terwijl wij juist kunnen laten zien hoe alles stap voor stap is opgebouwd en ontworpen. Maar helaas zijn er ook genoeg mensen die gewoon klakkeloos Pokémon, Disney, Marvel of andere ontwerpen met auteursrechten printen en verkopen alsof het hun eigen werk is. Veel mensen denken dat het geen probleem is zolang je het zelf hebt geprint, maar zo werkt het natuurlijk niet. Het karakter, logo of ontwerp blijft gewoon beschermd door auteursrechten en merkrechten. Ook als een andere ontwerper het model heeft gemaakt en online heeft gezet, betekent dat niet automatisch dat jij het zomaar mag verkopen. Dit is geen grijs gebied, dit is gewoon strikt verboden. Word je daarmee gepakt, dan kun je als particulier al een serieus probleem krijgen. Verkoop je het als bedrijf, webshop of via platforms zoals Etsy of Marktplaats, dan kan het nog veel groter worden. Denk aan klachten, claims, boetes, het offline halen van producten of zelfs het sluiten van accounts en shops. Grote bedrijven beschermen hun merken namelijk steeds strenger. Daarom zeggen wij altijd: probeer vooral je eigen ontwerpen te maken. Dat is uiteindelijk veel leuker, creatiever en ook veiliger. En eerlijk is eerlijk, met programma's zoals Tinkercad kun je tegenwoordig al ontzettend veel zelf bouwen. Zeker als je een beetje creatief bent en bereid bent om te oefenen. Voor deze video hebben wij een link geplaatst, zodat je zelf je eigen fidget ring kunt maken. Deze is onderaan te vinden. Ik hoop dat jullie een video zoals deze leuk vinden. Laat het zeker weten. Bij genoeg interesse gaan we hier graag meer tijd in steken. En misschien zelfs complete tutorials maken voor beginners. En let op, in de toekomst gaat AI waarschijnlijk bijna alles voor je maken. Maar dan heb je het niet echt zelf ontworpen. Er bestaan nu al simpele tools waarmee je binnen 2 minuten een flexiespeeltje kunt maken met hulp van AI. Maar vergeet niet, ook al helpt AI mee, het model blijft uiteindelijk jouw verantwoordelijkheid.